Welkom vismensen, het is de laatste week van maart. Het week begint vanaf de 21 tot en met 27. Heel veel van jullie vismensen behind some sort of a situatie met een young vrouw. Deze jong vrouw, mensen nou, hebben heel veel informatie over een jong ram, of boodschappen vrouw. Mensen hebben data en informatie en nou is achtergekomen wat deze jong vrouw heeft gedaan. Heel veel van jullie dat hadden een affair met een jong ram, of boodschappen person. Je komt achter wie deze person is en je gaat het recognize dat deze person heb je een heleboel problemen gebracht. Als we bekijken de twee van staven in de eerste dag van de week, some sort of a problematic situatie met jullie vismensen en je kind of met een ram en haar kind, some sort of a negative problematic situatie komt op en ik zie jullie proberen deze situatie te veranderen en genezen. Een vrouw en haar kind was op zoek naar some sort of a new start. En ik zie problematic situatie omdat mensen is nou achtergekomen wat een vrouw en haar kind heeft gedaan. Dan we zien een stiermaak of steenbok en heel veel van jullie wil steunen en creëer some sort of a support voor een stiermaak of steenbok. Misschien dat is je moeder. Als je moeder is een maag of een steenbok, ik zie dat je zit deze mensen te steunen in alle manier dat je kan, oké? Dan een huge succes voor getrouwde mensen, een huge succes, some sort of a new contract komt binnen. Mensen recognize wat een stier en een ram heeft gedaan. And you successfully overcome a steer and a ram. Mensen recognize that a steer and a ram had some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd. Dat was niet gebaseerd op de waarheid. Mensen now recognize some sort of a pleasure seeking. The Pisces blijft out. Pleasure seeking is niet een week om pleasure seeking. En wat we noemen pleasure seeking is even connect, text, social media, that sort of a thing, niet doen in deze week, Pisces. Een eind komt op voor een Scorpion en a crave person, omdat mensen recognize that a Scorpion and a crave person creëer some sort of a problematic situatie. En heleboel informatie komt uit over deze person. Vismensen dat hebben kinderen, problematic situatie voor je kinderen. Als je kinderen is een ramly of boodschatter, some sort of a problem is here met je kind, okay? Then we see some sort of a balance in the family. There was some sort of a situatie where there was issue in the family, emotional imbalance is now balanced out for the family in this way. That's positive alignment of energy. Als sommige van jullie was niet lekker, je gaat beter voelen als je komt tot het eind van de week. Goed nieuws komt, vismensen, alle problematic situatie, issues dat je zit op te lossen, is nou tot het eind gekomen en zeer positief. Je krijgt veel hulp en je krijgt ook financial steun. Dus dit is zeer positief. Op de workfloor geen pleasure seeking op de workfloor. Vismensen, het is niet goed. Jullie vismensen op de workfloor blijven van collaborating, blijf van weet je dat je synetic dingen te zeggen op de workfloor in deze week, het is niet goed, oké? Heel veel mensen gaan nou achterkomen en recognize wat coworkers was aan het doen. Heleboel van jullie komen achter some sort of a geheim van coworkers en een vis en een crave. Een waterman wordt ontslagen. Yes, een waterman wordt ontslagen.
samen met een vis en een kreef. Wat men een vis en een kreef wordt ontslaken voor sommigen van jullie in deze week. Helemaal van jullie gaat achterkomen en recognize wat Waterman heeft gedaan. Mensen recognize dat Waterman is te ver gegaan en heeft iets gedaan en is wordt gepakt. Geheim van een boodschappen is nou boven water gekomen en jullie vis wordt verrast om te horen dat een boodschapperperson, wat een boodschapperperson heeft gedaan. En doordat je bent zo, dus een boodschapperperson deed een fout. En door de fout wat de boodschapperperson heeft gedaan, jullie vismensen komt daar best wel uit. Dus succes in deze week en nieuw contractual overeenkomst voor jullie vismensen. Jullie vismensen laten zien dat de stier en de ram was niet goed bezig. Jullie vismensen staan stevig in je schoenen. Heleboel van jullie vismensen en je kinderen, problematische situatie, maar het wordt opgelost. Dus als jullie vismensen en je kinderen hebben some sort of a problem, het wordt opgelost. Vismensen dat hebben een problematische situatie met je huwelijk of je relatie, dat wordt in balance gekomen. Dat was negative influence, dat influence je relatie. En vanaf daar had jij wat een problematische situatie met je partner. En dat is wat. Maar de huis, je tweede huis, wees voorzichtig met je tweede huis. In je eerste huis, jullie vismensen recognize dat een ram, misschien is je moeder, have some sort of a financial problema. Dus daar kom je achter. In de tweede huis, en het is een situatie, alleen als je moeder is een ram, je komt achter wat je moeder, of if je zus is een Leo, je zus is nou in een heleboel problematische situatie. Dus daar kom je best wel achter. Wees voorzichtig. Je wordt succesvol. Heleboel van jullie vismensen. In de derde huis van social media, let op wat je doet, wat je zegt. En problematische situatie met je vrienden en familie of zus of broer. Je gaat een oplossing daar. En dat emotionele situatie, de familie ging door, een resolutie komt daar aan. Heleboel van jullie vismensen, als je zus is een Leo, deze persoon is in problemen gekomen, some sort of a belletje, dat deze persoon kan je bellen om heel te praten daarover. Maar het is een situatie dat jullie zijn zoiets als, jij komt altijd in de problemen. Ik weet het niet meer. Nee, en je gaat best wel luisteren, maar het is wat het is. Heel veel van jullie samen met je moeder, als je moeder is een maag, gaat heleboel dingen even gaan regelen. Heel veel van jullie gaat recognize that that was some sort of a contractual overeenkomst dat een weeskal heeft gecreëerd en je komt achter wat deze weeskal heeft gedaan. Heel veel geld komt naar van een project dat je hebt gedaan. Een heleboel geld komt terug van dat project. Dus onverwachte ondernemers, ik zie korte termijn contractual aanvragen komt naar jou naartoe. Dus dat is goed. Een boodschapperson, ik zie dat jullie vismensen gaat recognize iets over een boodschap buitenlandse person en wat ze heeft gedaan. Emotionele situatie is nou over en op de workvloer, wees voorzichtig hoe jij op de workvloer, omdat dat is in je tent house, en ik zie een waterman, een vis en een scorpion wordt ontslaken. Goed nieuws komt voor jullie vismensen in deze week. Als je wacht op iets, goed nieuws komt en jullie vismensen wordt gevraagd om some sort of a kort termijn project aan te gaan werken.
En dit ga je opleveren heel veel geld. Dus als je hebt een zaak of een website of een nieuw ondernemer of je ondernemer. Ik zie dat mensen gaat je vinden en gaat je vragen om hulp met iets. En dat gaat je inleveren een heleboel geld. Een heleboel van jullie vismensen hadden een problematische situatie met een Leo. Het is nou over en je bent zo blij dat deze persoon is nou uit je leven. So it says deze persoon creëert een heleboel problemen en je nou zie wie deze persoon is. You now have een verstand van wie deze persoon is. En doordat je recognize dat het is beter some soort of een einde ken tussen u en deze persoon. Is het je kind? Wie is deze persoon? Oké? Goed week, vismensen. Namaste.